Dat is heel opmerkelijk, want nu staat Yvonne hier en haar kinderen zijn weggehaald. Maar dezelfde situatie heb ik met mijn zoon gehad. Met precies dezelfde argumentatie. Die is ook boem in één keer weggehaald. En de argumentatie is dat een andere denkwijze... Dat ons gedachtegoed zo schadelijk is dat je je kinderen niet zou mogen zien. Dat de kinderen, en dat de kinderen jou niet zou mogen zien, omdat dat ja, hen bedreigt. Ja, nou, nogmaals, we zijn hier bij de rechtbank, de rechtbank in Rotterdam, Wilhelminaplein. Ja, mijn grote vraag is dan wel, van als dan een spoed uit huisplaatsing, dan moet er sprake zijn van acute gevaar. Ja, acuut nou, wat hebben ze aangedragen als het gevaar? Dan wijs ik nu naar, ja? Dan kijk ik nu naar jou, Yvonne. Ja, dat is een hele goede vraag. En dat antwoord, dat is er nog niet natuurlijk. Ik zou het niet weten. Oké, okay, zometeen om 3:00 is de zitting, hè? Ja. Dan gaat de rechter ook besluit nemen als de spoeduithuisplaatsing echt gegrond is of niet. Ja. Ja. Hoe acht je de kans van wel en niet? Juridisch gezien zou je zeggen dat de kans dat ze uit huis geplaatst blijven, hè, want het is een spoeduithuisplaatsing, dat die nul is. Er is geen enkele argumentatie voor, geen feitelijke onderbouwing, niets. Ja. Ik heb het met mijn zoon gezien, daar werd ik in mijn gelijk gesteld ook. En toch duurde dat heel erg lang voordat het weer goed kwam. Ook al heb ik daarmee gelijk. En ik zeg dus niet altijd dat als je gerechtelijk je gelijk hebt, dat je het ook krijgt. Of dat het zo duidelijk aan de rechter wordt, wat de situatie is dat hij ook zo beslist. Dat weet je nog. Ja. Dus het is een gevolg. Maar Yvonne, het gaat op dit moment om jouw kinderen, hè? Mijn kinderen. Ja, want we praten over hoeveel kinderen? We praten over 3 kinderen. 3 kinderen, welke leeftijd? 14, 12 en 11. Ja, hoe gaat het met jou? Nou, hoe gaat het? Ja, dat kan ik eigenlijk helemaal niet zeggen hoe het gaat. Ik weet dat ik heel veel steun vanuit mijn geloof hou. En dat houdt me absoluut op de been. Wat ga je doen, ongeacht de uitspraak, Dina? Ik zal altijd blijven strijden voor mijn kinderen. En ik zal niet buigen voor onrecht of voor leugens. Ja. Met andere woorden, levensstijl zal niet veranderen. Nee. Ongeacht de uitspraak. Oké, duidelijk. Heb je kinderen gesproken sinds de spoeduithuisplaatsing? Heb je ze telefonisch gesproken? Iets van ze gehoord? Helemaal afgesloten. Ja. Nee, ze zijn zometeen ook aanwezig, heb ik begrepen, of niet? Ja, als het goed is wel. Ja. Okay. De huissituatie tussen jou en je kinderen, hoe was dat altijd voor deze dag? Prima. Ja. Alles was goed. Ja. En, ja, ik heb jullie vaker gesproken, hè? Dus ja. ik weet het. Nee, maar even een beeld te schetsen van... Er is eigenlijk niks aan de hand. Ik zou niet iets kunnen bedenken waarom ze uit huis geplaatst zouden moeten worden. Het is voor mij even ook de belasting. Ja. Ja, ik sta helemaal versteld wat er gebeurt eigenlijk. Ja, precies. Ja. Oké. Okay. Ja, wanneer de zitting voorbij is, dat kan een kwartier duren. Maar het kan ook 5 kwartiertjes duren. Het kan een hele dag duren. Dat weet ik niet. Afhankelijk van de argumentatie en de discussie die ontstaat. Dus ik denk niet dat ik aanwezig ben bij... Deze duurt niet langer dan 1,5 uur. Ah, oké. Okay. Ik denk dat ik bij het einde erbij ben. Maar ik kan ook telefonisch met jullie contact maken. Want hetgene wat nu live wordt uitgezonden... Dat is gewoon live. Maar wat ik op tv laat zien, dan kan ik ook nog vertellen wat de uitkomst is geweest. Ja. Dat doe ik dan telefonisch met jullie. Ja? Is goed, ik ga niet gelijk weg, hoor. Ik blijf lekker met jullie. Ja, misschien kan je nog wat filmen zo meteen als je nog binnenkomt. Ja, precies. Dus dan, ik heb hem hier op pauze gezet. Helemaal niet, hebben we het helemaal uit over gehad. Ja, over corruptie en zo.